Ini kita lagi jalan. Another tower more to the left, one there to the left is the tower of the Cathedral of St. Saviour's, 83 meters high. The other one, the tallest, the biggest one, more to the right, that's the tower of the Church of Our Ladies, which is 122 meters high and much taller, much bigger. Een andere toren, dus Sint-Sylvaans staat er wel. Maar hier de hoogste, dat is nog altijd de toren van de Onze Lieve Vrouwen. Ziet u daar, die is 122 meter hoog. Nu heb je van die kleine vakantiehuisjes, kunt u zien waar veel te huur. Ja, moeten wij zeggen met een hogere prijsklasse. Many houses for rent. You are in Flanders, you should learn Flemish. There was to huur. H-U-U-R for rent. Renting a house. It's very expensive, you know that living is always very, very expensive here. Lagi video? Second president, you want? Papi. Kakak. Aduh. Ja, op de paraplu's achterin, hè. Pakai payung. Dus één paraplu voor 2 personen gebruiken, dus umbrellas in the back seats. You use one umbrella for 2 persons, hè. So like everybody will be under shelter. Look, het Brutenmuseum, we zijn voor oudheidkunde. Links opzij daar beneden ziet u ook in de kelders de gevangenis zien van de martelkamer. Ook staat er ook nog met een rechte gelatine. En to the left, here the Brutenmuseum, there we find it.